tweede plaats gaan we de kassa. Komt u maar. Zo, dat zijn knap. Here we go, here we go. Naar boven, naar boven. Jongens, heb je al kettenvlieger? Supermachine, kom erbij, get your tickets, ga even fly with us, komt u maar. 85 meter hoogte, Freefall Extreme, kom erbij hier zo. Zo, dan zijn we bijna geland. Linkervoorzijde is de uitgang, linksvoor bij de verlaten. Dat sind 4 Euro die Minute. Boswind macht hier richtig Kohle. Komt u maar.